die goed stelde aan de meeste. Waarom? Waarom zit ik hier en niet lekker toes? De meester keek mij aan en pakte mij bij mijn oor. Jongske, van dich komt niks terecht. Kind wil alles leren, maar wat heb ze daar nu aan? Al werkt ze wie een sneltrein en kiest een goeie baan. En doe, stop ze te bestaan. De die vloog voorbij en ik vloog door mijn leven. Ik maakte carrière en kocht een eigen huis. Pap van mij, der wordt krank, 3 maanden na zijn vrouw. En zij vergeet niet, maar ook spas. Du kind wil heel werken, maar wat heb ze daar nu aan? Al werkt ze naar de top toe en steekt ze bovenaan. Want doe, stop ze te bestaan. Nu zijn we 5 jaar verder en ben ik directeur. Mijn gezin dat zie ik amper, ik heb terug. Elke dag hetzelfde en denk ik aan mijn vrouw. Waarom zit ik hier niet lekker thuis? Ik wil gaan naar mijn vrouw toe, maar dat mag niet van de baas. Lekker naar de kroeg toe, weg van dat geraas. En doei, stop ze te bestaan. Want doei, stop ze te bestaan. Werk ik nog halfdag. Samen met mijn vriend ga ik op tournee. We reizen voor stad en land af en maken veel muziek. Misschien weer wie ooit nog bekend. Dus leef je eigen leven, maar ook heel veel spas. Geef eens een viertje om te basis aan die jas. En doei, stop ze te bestaan. Want doei, stop ze te bestaan. Want doei, stop ze te bestaan.